super leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. We zijn aangekomen in het prachtige Cambodja. En om er meteen met de deur in huis te vallen, vandaag is best wel een intense dag. We gaan wat leren over de geschiedenis van Cambodja. En we hebben al een aantal dingetjes gehoord. Ik denk dat het heel heftig is. Dat denk ik ook wel, ja. Maar we nemen jullie vandaag mee en we beginnen bij het museum. Hoe heet het museum ook alweer? Het museum heet het Tau Sleng Museum. En dat was, vroeger was het een gevangenis. Dus we nemen jullie mee naar binnen. We hebben 2 kaartjes gekocht. Om binnen te komen kost $5. En als je een audiotour erbij wilt, kost het ook $5. Dus samen $10. Ik had al gelezen dat de audiotour wel echt werd aangeraden. Dus ik ben benieuwd. Nou, we zijn hier binnengekomen nu. En het eerste wat je eigenlijk al voelt, je komt bij een witte begraafplaats en het is een gevoel wat over je heen komt dat je best wel pakt. We hebben een koptelefoon met een speaker erbij gekregen en die gaan ons vertellen over de geschiedenis van wat hier allemaal is gebeurd. En ja, dus we proberen jullie zoveel mogelijk te vertellen. Deze tour duurt ongeveer 3 tot 4 uur, dus dat is best wel lang. Nou, het is allemaal begonnen heel lang geleden. Vroeger was de stad Phnom Penh een van de mooiste steden van heel Azië. Op een gegeven moment kwam daar verandering in, want de regering die wankelde een beetje en er gebeurden wat verschrikkelijke dingen hier. Dus het volk had eigenlijk behoefte aan rust en vrede. Dus wat er toen is gebeurd, toen is er een andere regering aan de macht gekomen. Die regering heette de Rode Khmer. En die was onder leiding van een meneer genaamd Pol Pot. En die had een heel idee voor het land Cambodja, want die wilde daar echt een landbouwstaat van maken. Alleen hij ging zo ver hiermee dat alle mensen uit de grote steden moesten vertrekken naar het land om daar te gaan werken. En terwijl dat gebeurde, werden alle steden helemaal verwoest. Die moesten helemaal weg. En iedereen die dit niet gehoorzaamde of naar zijn idee te hoog was opgeleid voor op het land te werken. Het ging zelfs zo ver dat als je een bril droeg, dat je in zijn ogen ook al te hoog was opgeleid. Dan werd je naar deze plek gebracht en dit was dus vroeger een gevangenis. En hier werd je dan gemarteld en geëxecuteerd. En hier achter mij zie je ook een hele kleine begraafplaats. In het begin werden hier 21.000 mensen naartoe gebracht en hebben er maar 12 van overleefd. En we horen dadelijk nog 3 verhalen over 3 personen die het hebben overleefd. Uiteindelijk heeft het allemaal 4 jaar lang geduurd. En er zijn 2 miljoen mensen omgekomen. En dat is 1/3 van de hele bevolking van Cambodja. Dit allemaal heeft plaatsgevonden tussen 1975 en 1979. En vroeger, voordat het allemaal gebeurde, was deze plek dus een school. Deze witte grafstenen hierachter, dat zijn 14 graven. En die zijn van de mensen die ze hier, toen het revolutieleger binnenkwam, zijn dit de mensen die ze hier nog hebben aangetroffen. Maar de mensen waren niet te identificeren. Dus dat zijn die grafstenen hierachter. Het prikkeldraad hier boven het hek, dat zorgde ervoor dat de gevangenen niet konden ontsnappen. Als ze hier naartoe werden gestuurd, werden ze altijd geblinddoekt, dus ze wisten helemaal niet waar ze waren. En deze kamer hier, vroeger waren dat klaslokalen. En in de tijd dat de mensen hier werden opgesloten, werd het gebruikt om belangrijke mensen op te sluiten. Hun identiteit werd helemaal gewist. En zoals je ziet hier in de onderste rij, is het boven de deur is het ook helemaal afgesloten. Als je 1 verdieping hoger kijkt, dan zie je dat daar ruitjes zitten. Maar hier hebben ze dat helemaal afgesloten. En waarom dat die daarboven open waren,
Dat was eigenlijk op het moment dat ze gemarteld werden, dat de andere gevangenen konden horen wat er daar gebeurde om nog meer angst te zaaien. Alle Cambodjanen worden gedwongen om te werken op collectieve boerderijen. 12 uur per dag, 7 dagen in de week. Hier binnen is dus de kamer waar ze de mensen deden martelen. En waarom werden ze niet gewoon doodgeschoten? Ze waren in principe bang dat ze buiten de poorten zouden horen wat hier allemaal gebeurde. En de laatste mensen die ze hier dood hebben aangetroffen, die liggen hier op de herdenkingsplaats. Persoonlijke eigendommen worden afgenomen en men moet verplicht een simpel zwart tenue dragen. Ondertussen vinden er vele zuiveringen plaats. Ambtenaren, monniken, artsen, intellectuelen en etnische minderheden als Vietnamezen en Chinezen worden vaak zonder enige vorm van proces geëxecuteerd. Ook het dragen van een bril of een net pak wordt als intellectueel en anti-boers gezien en is dus reden voor executie. Het erge is ook, de gevangenen wisten niet eens wat ze verkeerd hadden gedaan. Ze vroegen steeds, wat heb ik dan gedaan? Ja, verschrikkelijk. En je ziet het hier, ook de kinderen werden niet overgeslagen. Zo. Nou, ik zit hier op de binnenplaats. Ik heb net de tour van het tweede gebouw heb ik helemaal gevolgd. Dat was een tour waar je ook niet mocht filmen. Daar ben ik ongeveer een uurtje geweest. Maar daar gaat het vooral om ja, hoe de mensen werden vermoord. Welke verschrikkelijke manier dan ook. Het ging een beetje over de leiders. Het is gewoon totale waanzin en uitputtend moet ik zeggen. Als je een uur lang naar zulke verhalen luistert, dan hakt het er best wel in. Dus even wachten tot Mario klaar is en dan gaan we verder met de tour. Maar het is gewoon verschrikkelijk wat hier allemaal is gebeurd. Echt te heftig. Hoe ze werden vastgeketend, welke experimenten er op de gevangenen werd gedaan. Je kan het zelf wel invullen denk ik, daar ga ik niet te veel op in, maar ja, verschrikkelijk. Er was ook één verklaring waarom dat ze ook de kinderen deden, ja, executeren. En hun gezegde was, als je het onkruid verwijdert, dan moet je ook de wortelen verwijderen. Ja, het slaat nergens op. Het gaat echt heel ver. En hoe vond jij het hier binnen?
Ja, heftig. Heel veel foto's van mensen die vermoord zijn en heftige verhalen allemaal. Ja, ik zei net ook al, dat is een uur lang eigenlijk tragische dingen aanhoren. Dat is best wel uitputtend. Ja, ja. In de 4 jaar dat de Rode Khmer aan de macht is, verdwijnt het individu. Het verzamelen van voedsel voor jezelf en je gezin is egocentrisch en het schrijven van een dagboek wordt zwaar gestraft. Terugvallen op je familie kan niet meer. Gezinnen worden uit elkaar gehaald en de Ankar bepaalt wie zich mag voortplanten en wie niet. Men moet ook iedere dag collectief zijn eigen fouten opnoemen en anderen aangeven. Hierdoor ontstaat er een grote angstcultuur op de collectieve boerderijen en niemand durft in opstand te komen. In de gevangenis S21 hebben ongeveer 17.000 mensen gevangen gezeten. De boerenheilstaat wordt bij lange na niet gehaald. Diverse malen breekt er een hongersnood uit. Oogsten vallen tegen vanwege het gebrek aan machines en gebrek aan kennis. Agrarische deskundigen en ingenieurs zijn namelijk in de meeste gevallen om het leven gebracht. En hoe kan een liefdevolle plek met spelende kinderen veranderen in een gevangenis met brute moorden? Nou, we zijn buiten, allebei. En ik moet zeggen, we zijn allebei een beetje sprakeloos. Wat hier allemaal is gebeurd. Heel heftig. Dus we hebben even een bananenfanta even bijkomen en dan gaan we naar de volgende plek toe.
Hello. Very happy. Yeah. But I see the friend happy. Smile. Bye. We zijn op onze tweede bestemming bij de Killing Fields. We hebben weer een microfoontje en een koptelefoon gekregen en kunnen we weer de route gaan volgen. En hier zijn we dan ook op de plek waar de gevangenen met vrachtauto's naar binnen werden gereden en waar ze in principe een blinddoek op kregen. Dan liepen ze hier naar de velden in en dan werden ze of gewoon direct geëxecuteerd of ze werden in een hele donkere ruimte vastgehouden totdat ze uiteindelijk alsnog werden geëxecuteerd. Een heel luguber verhaal. En hier is een voorbeeld van de hut waar ze dan naartoe werden gebracht. En soms waren het er wel meer dan 300 op een dag. En omdat ze het gewoon niet verwerkt kregen om ze allemaal op één dag te executeren, werden ze dus in zo'n hok geplaatst. Dat was eigenlijk gewoon wachten totdat je kunt gaan sterven. Bizar. Mannen, vrouwen en kinderen die werden op het moment dat ze hier binnengebracht werden uit elkaar gehaald. En op het moment dat ze hier binnenkwamen werd er ook hele mooie muziek gespeeld om het geschreeuw van de mensen die werden vermoord te onderdrukken. Deze palmboom hierboven zie je een voorbeeld van de kartelrandjes die de bladeren hebben. En daarmee werden de kelen doorgesneden en op het moment dat ze de keel doorsneden dan konden ze niet meer schreeuwen, dus was het geluid stil. Er zijn 265 killing fields verspreid over het hele land en dit is er één van. Op deze plek vind je meerdere massagraven. Als het hard regent, worden er af en toe nog ledematen zichtbaar. Om het uitmoorden zo goedkoop mogelijk te houden, werden er zo min mogelijk kogels gebruikt.
Inmiddels zijn de overblijfselen van ruim 9000 mensen gevonden. Velen waren geblinddoekt en vastgebonden. In totaal zijn er ruim 300 van deze massagraven gevonden in Cambodja. Staat de Killing Tree. En wat hier is gebeurd met vrouwen en met kinderen, dat is met geen pen te beschrijven. Ik ga de details ook niet uitleggen, maar wil je het wel weten, zoek het eventjes op. De Killing Tree. Niet normaal. Er komt een einde aan dit regime als het Vietnamese leger democratisch Kampuchea binnenvalt. Tussen Vietnam en Cambodja bestaat er al een eeuwenoude vete en als sommige legereenheden van de Rode Khmer dorpen in Vietnam aanvallen en plunderen, komt het Vietnamese leger in actie. In december 1978 dendert het Vietnamese leger Cambodja binnen en loopt het te zwakke leger van de Rode Khmer binnen 2 weken onder de voet. Pol Pot wordt ten val gebracht en een Vietnameesgezinde regering wordt geïnstalleerd. Ik sta nu voor het herdenkingsmonument en dan gaan we naar binnen. Daar binnenin liggen ongeveer rond de 9000 schedels, 17 verdiepingen hoog. We mogen daar filmen, dus als het te heftig is zou ik heel even doorspoelen en we gaan even kijken. De 17 verdiepingen staan voor de datum 17 april 1975. Toen trokken de rebellen van de Rode Khmer de hoofdstad Phnom Penh binnen. We hebben onze schoenen uitgedaan om respect te tonen aan de gevallen slachtoffers. Hier binnen, ik weet niet of je dat kunt zien, liggen de schedels. Pol Pot en zijn handlangers hervatten de guerrilla in de Cambodjaanse jungle bij de grens met Thailand. In de jaren 90 begint de organisatie uit elkaar te vallen. En als Pol Pot in 1998 op onopgehelderde wijze komt te overlijden, leggen de strijders van de Rode Khmer de wapens neer. Nou, we zijn weer terug in het hotel. We moeten het allebei even laten bezinken. Dit is ook natuurlijk geen video die jullie gewend zijn van ons. En we willen vooral positiviteit filmen. Maar ik denk dat het wel goed is voordat je Cambodja bezoekt om je eventjes goed te verdiepen in de geschiedenis. Want het zit ook nog heel erg diep bij de mensen hier. Dat zie je gewoon. En ja, daarom dat het zo belangrijk is. Ja, het was geen leuke, gezellige dag. Het is wel iets wat je moet doen als je hier naartoe komt. Het is heel veel informatie en de sporen van wat er is gebeurd zie je overal terug nog hier in de stad. Dus ik denk dat het wel belangrijk is dat je... Ja, dat je je even erin verdiept. En we zijn vandaag
denk ik zo'n 6 uur onderweg geweest, waarvan 4 uur hebben we met een koptelefoon opgelopen. Dus heel veel informatie. En, Ja, toen ik daar liep voelde ik me ook echt niet goed en ik weet niet hoe het kwam, of het van de warmte was of gewoon van de sfeer die daar hangt. ja, het Maar overviel je een beetje, hè? Ja, het is heel intens. Ja. Ja. Maar in ieder geval, we zien jullie weer bij een volgende video en dankjewel voor het kijken.